De zomer van 1959 zal Marga uit Zuidwolde nooit vergeten. Alle sloten om de boerderij staan droog. Ze ziet haar vader zorgelijk naar zijn weilanden kijken. Zover het oog reikt is het gras droog en verdord. 'S Nachts loeien de koeien van de dorst. Een halve eeuw later. Marga werkt al jaren bij het waterschap. Ze weet precies hoe ze kan voorkomen dat de koeien te weinig water krijgen om nog melk te kunnen geven. En hoe ze ervoor kan zorgen dat de natuur niet verdort. Regen opwekken of tegenhouden kunnen de waterschappers niet. Daarom verdelen ze het water over het landschap. In heel Nederland regelen de waterschappers met sluizen en gemalen de waterpeilen. Niet te droog, niet te nat. 24 uur per dag. Maar ons klimaat verandert. We zullen vaker te maken krijgen met lange perioden dat er geen druppel regen valt en de grond heel droog wordt. De zomer van 1959 zal zich nog vaak herhalen. Maar we zullen ook vaker meemaken dat het water juist met bakken uit de hemel komt. Daarom bedenken waterschappers nieuwe oplossingen om in natte tijden water op te vangen dat in droge tijden gebruikt kan worden. Ze parkeren water in de natuur en op landbouwgrond en slaan het op tussen muren en schuttingen of in grote moderne regenbassins. Oké. Zo beheren waterschappers het water, zodat we een prettige leefomgeving houden voor natuur, landbouw en mens.